Tot nu toe ben ik heel tevreden, ja. We hebben goede wedstrijden gespeeld, goed getraind. Fysiek komen we steeds meer in vorm, dus ja, geen blessures tot nu toe, dus uiterst tevreden. Hoe vervelend is het dat die transferperikelen met Assi en Narsing? Nou, die hebben ons tot op heden nog niet gestoord. Het liefst hebben ze natuurlijk erbij, zodat ze eigenlijk vanaf dag 1 mee kunnen trainen. Nou, dat was niet het geval, door omstandigheden. Vanaf morgen komen ze erbij en dan zullen ze eerst er alles aan moeten doen om de achterstand die ze nu hebben, om die goed te maken. Dus wij gaan morgen naar Terschelling toe. En zij zullen eerst in Heerenveen op een dusdanig niveau moeten beginnen om zichzelf goed op te trainen, zodat ze met de groep volgende week eventueel mee zouden kunnen komen. Gaat u er nog vanuit dat ze bij Heerenveen blijven dan? Nou ja, zolang ze niet bij een ander getekend hebben, moet je daar maar van uitgaan. Uw moeder is Fries. Ja. Wat weet u precies van Friesland af? Nou, inmiddels wel wat meer hoor. Mijn moeder komt uit Leeuwarden. Maar nou, ik moet je zeggen, ik ben er nu een week of 2 ben ik in het noorden, het zuiden en het oosten geweest. En ik moet je zeggen dat ik vind het een heel mooie provincie. En de mensen zijn netjes en aardig, dus het valt me uitstekend. Als ik u vraag van gaat u naar het scootjes zillen, wat zegt u dan? Nou, ik probeer me in eerste even te beperken tot het programma van Heerenveen. Dat is druk zat. En daarna gaan we kijken of we tijd over hebben. Maar voorlopig niks. Nee, maar Foppe de Haan die was dan meestal in de voorbereiding in het seizoen altijd met zijn nieuwe spelers ging in Friesland in. En dan liet hij die jongens Friesland bekijken en zei hij, daar komt jullie publiek vandaan. Oké, ja, zover ben ik nog niet. Ik zal eerst waarschijnlijk zelf meegenomen moeten worden. Ja. Maar goed, dan zijn we misschien weer wat later en dan zal het andersom ook gebeuren. Oké, hartelijk dank. Ik wens je veel succes. Dankjewel.